Hey, ik ben Joep Servet en sinds 1994 werkzaam bij Marlstone Music. Als zijnde studiemuzikant, arrangeur, technicus. En sinds 2004 ook eigenaar. Dus we hebben het overgenomen van de welbekende Beppe Graf en Connie Peters. En dat doe ik nog steeds met heel veel plezier. En laat ik het zuren, Limburg! Ja, sinds 1994 alles van Beppe Graf, Erwin, Theemerij, Big Bang, Wiederij. Oh, zowel. Ik kwam al heel lang, als kleine jongen al, bij Daan Smit in Maastricht. En in een keer komt Fred Meijs van, goh Joep, ik ben een liedje aan het opnemen met Frans Teunis en de Nagroven en dat heet Shine in the Gang. En ja, weet je niet iemand die zo'n jodel... Ik zeg, wat bedoel je? Ja, weet je wel, joehoehoehoe. Ik zeg, nou dat ken ik wel. En toen ben ik metgegaan naar de studio, naar de overkant. En op Shine in the Gang, de Jugica, dat ben ik. Even voor de kieker en luisteraars, dat klinkt zo. Joehoehoe. Ja, ik ken het niet meer. Nee, ik heb mijn kopstem is weg. Dus, ja. Nou, het grappige was dat eigenlijk in die tijd was dat zo goed als het eerste liedje in het Limburgs Oberkreiner gecoverd. En al heel snel moest er een ganse cd komen met allemaal dat soort muziek. En moest ik op heel veel van die plaatjes in de studio die Jugica's komen doen. Nou, op een gegeven moment had ik daar zo genoeg van dat ik gewoon 5, 6 van die dingen heb opgenomen, op een datje gezet en iedere keer als ze dat nodig hadden, wordt dat vanuit dat datje ingestart in die opname van toen. Zodat ik eigenlijk daar vanaf was. Limburgse meid van de Schintaler, dat zit ook in de Jugica, dat ben ik ook. En zelfs later nog, ik weet niet of de lui nog Les de Armoed Romun kennen, die hebben zelfs daar een liedje over gemaakt. Joep de Jodeleer. Dat heb ik veelvuldig als jodelaar op alle Marlstone producties te horen. Moet je eigen erachter houden, toch? Nou, dit is al, ik vind heel hees.